Mijn naam is Geert de Jong en ik woon hier en ik ben geboren in het plakje Opende. Wat in het Fries vaak zijn we aan Grense Pijn, omdat mijn onderscheid meid in mij het Smallinger Opende. Dus de pijn is heel door de pijn. Vanuit Opende werk ik in het plakje Marem en Marem lijkt vlak over de grens in de provincie Groningen. Vanuit mijn functie kom ik in Duitsland laatst hier. En daarin proberen we een beetje te onderscheiden met onze Friese taal. Waarbij we wel meekrijgen dat juist het Fries in het Duitsland toch een hele sterke markt, een heel sterk logo is. Wanneer je bijvoorbeeld ergens komen en je zegt van kom uit Holland, ja, dat wil ik werden. De Nederlanders binnen de Chinezen van Europa. Nederlander wijzen in het boerenland is net zo bijzonder. Daar ben je overal, ik denk dat wij ook komen, die ben overal. Maar als je zegt, ik kom uit Friesland, dan wordt het wel interessant. Want die praten over een cultuur. En er komt nog eens een keer bij, dat heel probleem doet zo'n niet, maar dan kan dat zegelen. Men kan daar Silly. En dat vind ik toch wel interessant. En op een gegeven moment kwam ik via het blad Friesland Post een advertentie van Praat maar Fries. Ik denk, wat een mooie actie. Dus hier meteen wel mijn sympathie en toen zeggen ze op een site en toen zei ik nog eens een keer Doutzen Cruise, nou dat doe ik net verkeerd. En ik vond Doutzen heel mooi gedaan. Dus ik heb dat pakket besteld. Waarbij op een gegeven moment vanuit Praat maar Fries de vraag weer van nou, dit is even weten, was er mij dorst. Dus ik heb de lippen van Doutzen, zeg maar, heb ik in Duitsland op de beurs Eurotier heb ik foto ongeëmigreerde Friesen. Eigenlijk denk ik, omdat ik zelf in de marketing zit, denk ik dat je bij deze actie op een hele vriendelijke manier, dus zonder het op te dringen, wat Friesen dan toch soms voor bekend is, dat men de taal opdringen wil, dat men zei van nou, praat maar Fries, wij kennen misschien meer dan de rest. Wij misschien even meer dan de rest. Ik denk dat het heel sympathiek is.